en ik ben 10 jaar. Ik ben Marlet en ik ben 8 jaar. Wij gaan een liedje zingen, Sinterklaas kapoentje. Veel succes en dan beginnen we nu. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje. Gooi wat in mijn laadje, dank u Sinterklaas. Sinterklaasje, bonne, bonne, bonne. Gooi wat in mijn lege tanden, gooi wat in mijn laadje. Dank u Sinterklaasje. Zwarte Piet, Zwarte Piet, Winnie, hoor je wel, maar ik zie je niet. Wil je de groeten doen naar Sinterklaas? Gooi wat in mijn lege schoen. Zwarte Piet, hoor je wel, maar ik zie je niet. Zwarte